Televidente bombini na autorización de timeout. Ahora en timeout, por un gran norte junto con nosotros, directamente por Holanda, señor Paddy Romer. Kunnen we bij conversar een tiki in het mundo de baseball in Holanda. Paddy, goedemiddag. Bontari, ja, dat is een goede woord, joh. Goed geleerd, hè? Kijk, Paddy. Hoe belangrijk is Tula Taters een cruciale stap richting gelijkwaardigheid? Ja, die is heel belangrijk, omdat het initiatief dat overigens door de Curaçaose Baseball Federation samen met de Curaçao Baseball Development Foundation is genomen, is zeer belangrijk, omdat het per direct laat zien dat baseball binnen het Koninkrijk, maar zeker binnen Curaçao, Aruba en Sint Maarten, per direct laat zien dat gelijkwaardigheid en gemeenschappelijkheid de basis dient te zijn van hoe je met elkaar verder het leven goed in kan vullen. Kijk, is dit de nodige richting die we moeten nemen om van de honkbalwereld op te tillen? Nou ja, misschien is het goed om te vertellen waar het vandaan komt. Ja. De vraag werd gesteld van hoe kijken jullie tegen het geld van het slavernijverleden aan wat vrij gaat komen in Nederland. En een van de opmerkingen was, ja, als het maar niet naar de usual suspects gaat, of alleen naar de usual suspects gaat. En toen werd de vraag gesteld of baseball hier iets in zou kunnen betekenen. En die vraag was simpel in te vullen, want als je gaat kijken, als je blijft hangen in het verleden, dan kom je in het heden en in de toekomst nooit in een gelijkwaardigheid met elkaar. Daar waar je het juist moet hebben. En juist de kracht van de ter slaafgemaakten, Curaçao was dat Tula, met Kompanen, maar dat geldt eigenlijk natuurlijk ook voor Aruba en Sint Maarten. Die kracht, die moet de brug zijn naar het heden en de toekomst. En sport heeft al weet ik niet hoe lang bewezen dat het deuren opent. Dat er gelijkwaardigheid en inclusiviteit is. En baseball is uitermate geschikt daarvoor om ervoor te zorgen dat je via de sport, baseball, deuren opent naar elkaar toe. Binnen gelijkwaardigheid en waarbij gemeenschappelijkheid gaat ontstaan voor vandaag en voor morgen. En uiteindelijk was direct de mening van de Curaçaose Baseball Federatie en de foundation dat als je dat wil, dan moet je het ook gelijk laten zien. En heeft men contact gezocht met zowel Aruba als Sint Maarten om te vragen van joh, hoe zitten jullie in deze wedstrijd? En kunnen we niet juist op basis van gelijkwaardigheid en gemeenschappelijk dit initiatief met elkaar gaan omarmen? En dat heeft men met veel plezier gedaan. Dus als ik jou nou hoor, Paddy, er moet een herstructurering komen in de Koninkrijks honkballen. Nee, geen herstructurering. Een structurering. Wat is dat er komt dadelijk een subsidie vrij van 200 miljoen. Wauw. Van 200 miljoen euro, 400 miljoen gulden. En die subsidie, daar kan iedereen aanspraak op maken. En baseball heeft besloten, de Curaçaose Federatie, de Arubaanse Federatie en de Federatie van Sint Maarten hebben een plan geschreven, een initiatief ontwikkeld, een innovatief initiatief ontwikkeld om aanspraak te kunnen maken op een gedeelte van die subsidie, om gedurende 10 jaar lang een internationaal baseball event te organiseren. Wow. En het ene jaar in Aruba, het andere jaar in Curaçao, het andere jaar in Sint Maarten, het andere jaar weer in Nederland. Enzovoort. En met de bedoeling om naast het baseball event deuren te openen. Dus een sociale deur.
een culturele deur, een diplomatieke deur, Ja. een economische deur. Ja. En ook geschiedenissen vertellen van de tijd van het slaafgemaakte, de kracht ervan en de brug naar het heden en de toekomst. En te laten zien dat sport ervoor zorgt dat er heel veel dingen kunnen gebeuren. En om een voorbeeld te nemen van zo'n platform. Ik vind het een voorbeeld waar we graag mee aan de slag zouden gaan. Didi Gregorius kan heel goed tekenen. Hoe gaaf zou het zijn als we een stripboek kunnen maken, gemaakt door een held. En of dat een held van Aruba, Sint Maarten, Nederland of Curaçao, dat maakt allemaal niet zo gek voor uit. En dat boekje wordt in alle scholen binnen het Koninkrijk uitgereikt. Waarbij we laten zien dat je je eigen held kan zijn. En of je nou held bent als baseballspeler, of als de beste automonteur, of als een arts, of de beste schoonmaker van de wereld. Het is de bedoeling dat we laten zien dat gelijkwaardigheid en gemeenschappelijkheid iets bijzonders is. Omdat het ervoor zorgt dat je je sterk maakt. En ja, een afgeleide verder is dat je op die manier, op een geweldige manier ook, de sport met elkaar, een trader hoger kan neerzetten. Wauw. Dat is eigenlijk de doelstelling van box. Kijk, om die brede basis te krijgen, er moeten voorstellen komen. En in ons gedachte hier dan, kijk, hoe garandeer ik dat honkbal in alle drie, in Aruba, Curaçao en Sint Maarten en Nederland, op hetzelfde niveau komen? Want nu zijn we niet op hetzelfde niveau. Nee, maar dat is ook niet de doelstelling van dit project. De doelstelling van dit project is begrepen. En ervoor te zorgen dat je elkaar sterker maakt. En elkaar sterker maakt op heel veel niveaus. Dus op sportniveau, maar bijvoorbeeld ook op diplomatiek niveau. Wat grappig is, nee niet grappig, wat goed is dat we hebben een stichting in oprichting. En in die stichting, die gaat heten Kingdom Baseball, The Bridge to Equality and Unity. En de doelstelling, en daar worden de federaties van Curaçao, Aruba en Sint Maarten worden gelijkwaardig partner met dezelfde bevoegdheden in die stichting. Dan komt er wel een onafhankelijk voorzitter bij en een onafhankelijke penningmeester, zodat je altijd een goede stemming krijgt. Goed zo. Maar daarmee laat je dus direct zien dat je gezamenlijk bezig bent te werken aan het beste voor het Koninkrijk. En we kunnen het verhaal van de kracht van vroeger inzetten en laten zien, om nu te laten zien dat als we dat met elkaar aandurven, het vanzelfsprekend is dat je sterker wordt met elkaar. Zeker weten. Televidente, agora soy muito mal corticas in aqui, ahora soy bergos de Masco. Paddy Romer directamente voor de Holanda.
Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, dank je per con ons. We zijn ook Paddy Romer, directamente voor de Hollanda. Paddy, kijk, het klinkt mooi. Ik zou durven zeggen utopisch. Maar de wil bestaat er om tussen die vier landen toch in de goede richting te werken. Dus die is heel simpel te benoemen. De federaties van Curaçao, Aruba en Sint Maarten, die doen de aanvraag. En dat is logisch, want het zou wel heel raar zijn als die aanvraag, als het gaat over funding van slavernij en koloniaal verleden, dat het gebeurt vanuit Nederland. Dus het initiatief ligt volledig bij deze 3 federaties. Maar zij sluiten Nederland niet eens uit. Ook in de plannen wordt een Nederlands team samengesteld door een groep mensen die in een commissie komen zitten. Als we tenminste die funding voor elkaar krijgen. Het belangrijkste is nu, de funding moet voor elkaar gekregen worden. Daarover zijn gesprekken. En is er een brief al in september gestuurd naar het ministerie van Binnenlandse Zaken en Koningsrijksrelaties in Nederland. Heeft de president van Verbeco de Tweede Kamer in Nederland bezocht. En is er een aanbevelingscomité waarin onder andere zit, en dat is een groep met mensen die enige importantie hebben, maar ook young professionals, jongelui die goed in het leven staan en iets willen. En als we naar de mensen gaan kijken met enige importantie, dat zijn niet alleen maar mensen binnen het Koninkrijk. Zelfs de voormalig Amerikaanse ambassadeur Timothy Bross, die onder Obama ambassadeur was voor het Koninkrijk der Nederlanden, zit in het comité van aanbeveling. Maar het feit dat de 3 federaties nu al zo nadrukkelijk met elkaar samenwerken om duidelijk te maken dat ze met het project fantastische dingen kunnen doen voor het hele Koninkrijk. En vooral kunnen vertellen dat de kracht die de ter slaafgemaakten in Curaçao, Aruba en Sint Maarten in het verleden hebben laten zien, nu gebruikt kan worden om te laten zien dat gelijkwaardigheid en unity één ding oplevert. If you dare to live in the we world, your me world will accelerate. Dat is de essentie. Ja. En ik ben... Het klinkt mooi, Paddy. Het klinkt mooi. En ik durf ook te zeggen, het moet zo zijn. Maar het neemt een tijdje om daar te komen. Nee. We zijn daar nog niet. Het neemt geen tijdje. Want het is een feit dat alle 3 de federaties zich gecommitteerd hebben aan het plan omhelst hebben. Het is een feit dat alle 3 de federaties, het ministerie van Binnenlandse Zaken en Koninkrijksrelaties, in Nederland een brief gestuurd hebben, dat ze dit gezamenlijk oppakken. Kortom, het bewijst zich al lang. Het is dus de doelstelling van saamhorigheid wordt al aangetoond. En het is simpel. En ik ben een Makamba. En ik geloof in dit project, omdat het project vanuit de eilanden komt. En dat dit in gezamenlijkheid gebeurt. En dat is de essentie. Die gezamenlijkheid, dat maakt het sterk. Begrepen. Dus eigenlijk, als je er goed over nadenkt, hebben Curaçao, Aruba en Sint Maarten het al lang bewezen. Van Sander Bogaerts tot Didi Gregorius. Van Dudley Leonara tot Denzel Richardson. Het zijn allemaal jongens die al lang hebben bewezen dat ze samen de beste kracht vormen. En dat heette toevallig het Kingdom Team. Maar het Kingdom Team, als je gaat kijken naar de World Baseball Classics 2017 bijvoorbeeld, halve finale, stonden alleen maar jongens van Curaçao, Aruba in het veld. Dus waar praten we over? Die kracht is al lang bewezen. Alleen die kracht gaat ingezet. En dat is de kracht van Tula. Onder andere Tula, als ik het over Curaçao heb. Van de destijds ter slaafgemaakte in Aruba. Die nu laten zien wat er is. En juist nu is de fantastische gelegenheid om te laten zien dat je door die samenwerking geweldige dingen kan doen voor het hele Koninkrijk.
En dat gelijkwaardigheid en gemeenschappelijkheid iets heel normaals zou moeten zijn. Wauw. En dat als je kracht durft te gebruiken voor je talent, je de beste dokter wordt, Paddy, of de beste onderwijzer, Paddy, et cetera. de tijd is net over. Kijk, ik bedank je zeer voor alles wat je hebt meegebracht vandaag. Ik geloof erin, echt. Ik geloof echt erin. Maar het moet niet vandaag gebeuren. Het moest 5 jaar geleden gebeuren. Maar we zitten nu met dit om het af te werken. Bedankt aan Paddy. Televidente, pues me tu escucha, con situación tan ne momento lang aquí. Con esperanza que nos crece y desarrollar algo común de Island junto con Hollanda de caso aquí. Paddy, bedankt voor alles, joh. Ik zal jou constant wat bellen, want je bent goed op de hoogte van dit alle wat er gaande is nou in onze honkbalwereld. Thank you.